Doen het soos dit. Away, away. Die ouwens weg. Away, away. Doen het en sê. Away, away. Voel sy die hit. Voel sy die hit. Ik wil maar net wijswalen jongens, wat zijn ze door mij, maar niet wat ik zo down en out was man. Maar dat zal nooit weer een thuis met mij niet. Ik is te mossig. Ah, je tas. Wait, wie zo op, ik zeker niet ik ja. Meer te dag, ik bang om te freaken. Ik kom maar zijn nooit zonder een stip. Ik was down en out, zal nu kan wat dit. Soms gaat dalen en zagen het thuis. Van maar die rest. VH Entertainment, Legacy SL, Public Hazard. Zij, doe en mijn kaken klap. Voelen dat het de banen vat. Doe en mannen met boezen trap. Walala moest spat. Maar niks dat diep naar meisje. Die gouden die koot in die basement. Wie is zij replacement? Zij kaken kan aan de klap, kaken kan aan de klap. In any case, I stay. Dis tyd om meer aan my van die skape te skei, want te veel word onder een kam geskeer. At the end of the day, is het mos jou legacy wat agterbly. Never mind, haters in die backstabbers. Ja, verlaat mij. Ja, ik roep in mijn tuin en verlaat mij. Ik weet hoe gaan ik survive. Zij willen ook omzetten met tafel. Ik weet dat je niet van mij rijdt. Die mannen van mij onder krijgen, helemaal wel op mijn trap. Binnen het, zat team, maar ons brengen het. Ze moet ons die trein niet, zij maakt geen zin. Maakt het nou zin dat je niks in zit. Ik lijk slag, moet die kat ziek. Ons slag als ja niks weet. In wat, die zit jas strik, die zit jas ik. Wat heb je gaat weg, want ik kan niet eisen. Plus al je vlammen, zo kom met je broer, zo breng al je mannen. Als zij niet kan staan, die zitten voor Anne. Je lief is een mis, wat je stikken niet scannen. Ik heb die met tijd voor zoutzie. Ja, ik heb die tijd voor zoutzie. Zo kom maar ze richten, kom maar ze ik. Kom maar ze voelt dat ze niks, die niks. Die niks is dit. Away, away. Die ouwens weg.